Goud van Friesland op het NK Skilerijen in Nijeveen. Manon Kamminga won liefst 5 goudmedailles. Een verslag van Germ Steenekes. Manon Kamminga is er net in slagen om alle 6 gouden medailles bij het NK Skilerijen te pakken. Doch stier er geen maat op het Frieske skielerkanon. Alle 5 individuele disciplines winnen van die Houwerwijk bijna Manon een prooi. Goud op zowel de lange afstand, de puntenkoers, ovalkoers en hier is ze mooi nummer 88 dwaande op de 400 meter. Met haar teamgenoten Elma de Vries en Bianca Rozenboom. Een oermacht van de sprokformatie. Manon Kamminga onder de leiding volgde terug Bianca Rozenboom. Het is de laatste keer net van komen dat de titel op de 400 meter naar Manon Kamminga gaat. En dat wordt dan haar 5e op dit NK. Bij de relay werd de ploeg van Kamminga disqualificeren. Maar Liekes Verline hier is haar oermacht op dit NK tegengrut. Die overmacht die was er vorig jaar ook wel. Toen heb ik inderdaad alle 6 de titels kunnen pakken. En dit jaar voelde ik die overmacht wat minder. Ook van tevoren, de week van tevoren. Dus ik had die zelf niet zo verwacht. Maar inderdaad, ja, hij zit er nog. Ja, maar alles in opbouwen naar november, naar Argentinië, naar dat WK. Daardoor heeft er gewoon een oren training om een paar keer. Ja, ik heb op een gegeven moment een heel zwaar weekend gedraaid. Waarvan ik eigenlijk nog steeds aan het herstellen ben. En ja, misschien de afgelopen week was heel zwaar. En misschien dat het net op tijd was, dat ik net op tijd hersteld ben. En ik hoop dat het gewoon vanaf nu weer langzaam beter gaat. En dat ik weer hard kan gaan trainen. Ja, beter dan dit kent toch gast net? Nee, dat klopt. Ik heb ook niks te klagen. Lokweesje. Dank u wel.